Minister David Abiyamofo van Natuurlijke Hulpbronnen zegt dat regeringen door de jaren heen geen verhoging op drinkwatertarieven wilden doorvoeren. Voor de ministerraadsvergadering van woensdag zei de bewindsman dat er uiteindelijk een beslissing genomen moet worden over de tarieven, omdat de Surinaamse waterleidingmaatschappij, SWM, nu geen winsten maakt. De situatie is op dit moment zo dat het SWM ongeveer 40, om precies te zijn 41 SRD kost om ervoor te zorgen dat u en ik water thuis hebben in Groot Paramaribo, randdistricten. Maar wij betalen nog niet eens 10 SRD voor datzelfde product, voor een kuub water. Dat is op dit moment de stand van zaken. En al jaren is het zo, jaar in jaar uit, dat SWM in zo'n omgeving moet functioneren waarbij het bedrijf niet in staat is om kostendekkend te opereren. Niet eens kostendekkend, laat staan een beetje winst maken. Ja? En daardoor is het ook moeilijk voor het bedrijf om voor een stukje uitbreiding te zorgen, maar ook voor een stukje vervanging. De minister benadrukt dat heel vaak wordt gevraagd als de SWM wordt gesubsidieerd. Niet het bedrijf, maar de watervoorziening wordt gesubsidieerd, zegt Abiyamofo. De praktijksituatie is dat het heel moeilijk is voor het bedrijf om voor de extra uitbreiding te zorgen richting de gebieden waarover je dan hebt. Ten aanzien van het binnenland zijn we bezig met de uitvoering van een groot project waarbij in de komende maanden zeker 20 dorpen van schoon, veilig drinkwater voorzien zullen worden. Op dit moment in uitvoering de dorpen Pamboko, Kayapati en Guyaba. En boven Suriname recentelijk goedgekeurd als een additioneel 12 dorpen. En u weet, we blijven niet zitten. We weten dat er een zekere druk is op de staatsfinanciën. Maar we blijven niet zitten. Abiyamofo zegt dat de Belgische overheid dit jaar een schenking van 2,5 miljoen euro zal doen, waarmee kan worden ingespeeld op de huidige situatie bij de SWM. Voor 2030 zal ruim voldaan kunnen worden aan duurzaam ontwikkelingsdoel nummer 6, te weten schoon drinkwater voor elk individu.